Nou, ik denk... Weet je trouwens dat veel mensen denken dat je ook hif kan krijgen van zoenen? Of als jij hetzelfde glas drinkt, of dezelfde wc zit, of elkaars tandenborstel gebruikt. Maar dat is onzin. Hif zit alleen in lichaamsvocht. Je kunt het dus krijgen door openlijk contact met bloed, sperma en vaginaal vocht. Met een mondje loop je niet echt risico. Want pas als hif rechtstreeks in je bloedbaan komt, bijvoorbeeld door hergebruik van een net gebruikte injectienaald, is er kans op infectie. Jezelf beschermen tegen hiv is simpel. Gebruik in ieder geval een condoom als je seks hebt. Dat is veilig. Toch krijgen elke week in Nederland 2 tot 3 jongeren de diagnose hiv. Lynn Wotten. Ze heeft net te horen gekregen dat ze hiv heeft. Hoe kon haar dit overkomen, vraagt ze zich af. Gevaarlijk simpel eigenlijk. Vorig jaar ontmoeten ze dat. Ja, hiv. Dat is ook heel moeilijk en zal ook niemand onthouden. En het hoeft ook niemand te onthouden. Maar het is wel een afkorting. Doe maar niet. Ik weet het ook. Hebben ze het al gezegd? Het is toch hetzelfde? Nou, HIV is zeg maar als je het virus hebt en het nog niet echt super erg is. En AIDS is dus als je echt heel zwak bent geworden en je dus echt last van gaat krijgen. Ja, heel goed. Ja. Toevallen weten we niet. Heel veel ziektes ontstaan gewoon in de geschiedenis. Op een gegeven moment had je vroeger bijvoorbeeld de pest, dat was een ziekte. En die pest, die ziekte, die, op een gegeven moment komt die er en op een gegeven moment gaat die ook weer weg. HIV weten we, dat gaat voorlopig nog niet weg omdat we nog geen medicijnen voor hebben. Dus medicijnen tegen hebben. Ooit, of iemand heeft HIV. En iemand kan dat doorgeven. En op het moment dat het door wordt gegeven, blijft die ziekte eigenlijk bestaan. Dus mijn vraag aan jullie is niet van, oké, hoe ontstaat HIV? De vraag is, hoe kunnen we dat tegenhouden? Dat is een belangrijkere vraag. Hoe kunnen we dat tegenhouden? Nou. Hoe weet je dat je het hebt? Daarvoor moet je laten testen. En HIV zelf, als het virus in je lichaam zit, dan weet je misschien na 5 of 10 jaar pas dat je het hebt. Want dan pas krijg je misschien last van verschijnselen zoals dat je heel erg ziek wordt en dat je maar niet beter wordt. Want je hebt een griep die zo lang duurt, maar je weet eigenlijk niet waar het vandaan komt. Je hebt misschien heel erg diarree, last van je maag, last van je hoofd en het gaat maar niet weg. Je hebt alles geprobeerd, paracetamolletjes, maar niks meer helpt. Het is eigenlijk een apenziekte. Ja, kan. Maar omdat ze regenwouden kappen, gaan de apen dood en verspreidt een virus of zoiets. Dus gaan ze ook daarvoor zorgen dat de regenwand gaat. Ja. Ik heb ook gehoord dat eet is gemaakt door Hitler. Dat is, ja. Ik heb ook gehoord dat het gemaakt is door CIA en er zijn heel veel... In de hele wereld. Hoeveel mensen op het moment? Er zijn 33 miljoen geïnfecteerde mensen, ja. Ja, en kijk, al die zeg maar klassen net als wij, die halen geld op om zeg maar medicijn te maken. Eén medicijnen, maar dat betekent dat die mensen... weten dat ze HIV hebben en dat ze het misschien niet doorgeven en dat ze lang kunnen leven, maar wat nog meer? We eigenlijk gewoon geld inzamelen om de mensen die in de arme landen die het hebben, om ze tijdelijk even te helpen. Maar tijdelijk helpen is niet alleen genoeg, wat kunnen we nog meer doen? We kunnen zorgen dat het
zeg niet verspreid, wat ik net al zei. Hoe? Mensen informatie daarover geven en laten weten wat het allemaal inhoudt en zo. Heel goed, voorlichting geven, daar gaat het geld naartoe. Het gaat naar medicijnen, ja? Ook mensen condooms geven. Heel goed, mensen condooms geven, tuurlijk. Dat hoort er ook bij. Condooms, Durex condooms zijn ook niet goedkoop voor iedereen. Meester, ja. Waarom moet er per se... Waarom zit jij omgedraaid? Waarom moet er per se Durex zijn? Hoeft niet. Het gaat erom, als men condooms koopt, is wel een goede vraag. Waarom moet het per se Durex zijn? Het moet een condoom zijn met het CE-logo. Als je condooms koopt, dan staat er CE op. Dat is pas als ik het zeg. En nee, even laten uitpraten. Ik praat nu, jij bent het praten. En die betekent dat ze gekeurd zijn. Dus dat ze goed zijn. En hier zijn gewoon bekende. Maar je meer. Als er CE op staat, betekent dat ze gekeurd zijn, anders koop je ze niet. Ja. Je hebt toch ook een condoom, maar het is rood en heeft geen letters. Klopt. Je weet precies wat ik bedoel. Ja, dunne verpakking. Ja. Ja, die zijn ook goed. Ja. Ik gewijs in. Oké. Dus je zegt zonnecondoom, wat meer? Als je bijvoorbeeld vervuild water drinkt. Nee. Nee? Ja? Als je iemand die AIDS heeft een bloed aanraakt, dus in jouw bloed laat komen. Dus bloed op bloed? Of bloed met bloed? Bloed met bloed, ja. Ja? En net is ook vaginavocht. Juist, vaginavocht. Heel goed. Dat is alleen als een meisje menstrueert en dat vocht komt in de mond van een jongen, zeg maar, en slikt dat door. Ja. Kan je door zoenen HIV krijgen? Nee. Oké. Behalve als iemand een wondje in zijn mond. En jij ook. Ja, maar dan krijg je bij. Ja. En wat denk je met drugs? Wat heeft drugs met HIV? Niks. Nee. Heel goed. Kan je nog een keertje herhalen? Injectienaalden. Dezelfde naald gebruikt. Ja. Maar dat doe je toch niet? Je moet die naald weg. Dan jullie. Ja. HIV has to get responsibility. Yeah.